Eerst even voorstellen. De directie van dierentuin Saint-Martin-la-Plaine, Zuid-Frankrijk. Links hebben we Eliane Tivillon en rechts Pierre Tivillon. Zij zijn begin jaren 70 de dierentuin begonnen. In het midden Jijit, een vrouwtjesgorilla, die geboren is in de dierentuin in 1999. Maar haar moeder wist niet wat ze met haar aan moest. Die liep met haar te zeulen alsof het een lab was. En toen hebben Pierre en Eliane besloten het kleintje in huis te nemen. Dat Jijit Jijit heet, dat kan geen toeval zijn. Lang voordat ze geboren werd, raakte een Amerikaanse primatoloog, Diane Fossey, bevriend met een gorilla, een mannetje, in de jungle van Rwanda. Diane noemde haar nieuwe vriend Digit, Engels voor vinger, omdat hij een vinger miste. Diane's methode van onderzoek was vrij revolutionair voor die tijd. Zij trok op met de gorilla's in de jungle. Dat hoeft helemaal geen probleem te zijn, zolang je je maar een beetje gedraagt zoals zij. Loop jij ook op je voeten en je handen, dan ben je al een helend op weg. En dit is Sigourney Weaver. Die speelde de hoofdrol in de film Gorillas in the Mist en die gaat over Diane Fossey's leven. In 1977 maakte Strobus er een einde aan het leven van Digit. En 6 jaar later moest Diane Fossey er zelf aan geloven. Ook door Strobus waarschijnlijk. En nog steeds zijn Strobus een bedreiging voor het voorbestaan van gorilla's. En denk nou niet die arme beesten, ik ga ook er eentje in huis nemen, net zoals Pierre en Eliane. De eerste 13 jaar konden ze hun adoptiekind geen seconde alleen laten. Gorillen zijn nogal op gezelligheid. Inmiddels is Digit al wat zelfstandiger geworden. Overdag gaat ze naar de werk, een kooi in de dierentuin, waar ze met andere gorilla's het publiek tot lering en vermaak dient. En dat klinkt allemaal heel erg beschaafd, maar er zijn dierlijke gewoontes waar ze erg hardnekkig in is. De deken op de vensterbank, die heeft in het midden een gele vlek. Digit die plast uit het raam. Dat ze eerst zelfstandig open doet, dat wel. En dat kun je zien aan de krassen op het houtwerk. Die maken ze met haar nagels.